Ik tel de grote boze bomen om me heen en vraag de maan, toe schijn heel hard en heel gemeen, zodat de nacht het opgeeft en verdwijnt en de kleine vogel met de zon verschijnt. Dit is de K-route, miljoen reportages oer. Sido Martens. Hij maakt een nieuw album, Wankelmoed. Ingrediënten, stem, gitaar en het geluid van wien en roinwetter dat op het dak van zijn camper klettert. Meer dan 90 acteurs dienen dit weekend in auditie voor de Kate, een nieuwe dramaserie voor Omroep Friesland. Het idee van deze tv-serie komt van filmmaakster Mirjam de Wit. En op de Nationale Gedichtendag kwamen dichters uit Friesland bij elkaar in Café Vellinga in Snits. Jong en oud, nij en al heel lang aan de gong. Een prachtige jong, maar amper publiek. Sido Martens is singer-songwriter. Dat wil zeggen dat hij zijn eigen muziek maakt. Dat doet hij al heel lang, maar elke keer weet hij weer te verrassen wanneer hij met een nieuw album komt. Het is een echte doe-het-zelver die een heel sterk idee heeft over hoe en onder wat voor omstandigheden je nou goede muziek moet kennen. Hij kroop er dit keer voor in een camper. Goedenavond dames en heren. Ik wilde het eerst in de camper gaan doen, de cd-presentatie. Daar heb ik wel alle liedjes opgenomen, maar nu ik dat zo zie, dan had ik het best gekund die camper van mij. Ik heb op 7 plekken in de provincie deze cd opgenomen in mijn oude camper. En op elke plek heb ik wat foto's gemaakt en verhaaltjes gemaakt over de plek. En ook van elk liedje heb ik een associatieve oprisping geschreven. Hoe zalig is onbevangen, verwonderd, aangeraakt en ontroerd, aangedaan en meegevoerd. Waar zij ooit ook die verbazing. Zo gretig als de zon opkwam. Geen oordeel, geen goed of kwaad. Alleen maar zijn en beleven. Dus Sido, hij die het nog, de camper. Nog. Dat we even net wist, hè? Nee. Ik ben de laatste keer van de opnames voor het Westen en dat weer in november. Dus Jan had er 2 maanden stilstaan, maar hij deed het gelijk. Mijn idee was om een akoestische cd te maken. Maar alleen nog gitaar en jongerij. Nou ja, hij maakt een banjo en een ukulele. Ik wil eigenlijk ook wel eens bezieken hoe dat nou werkt als dat heel alleen nog doet. Mijn roosje is gauw in een soort studio setting staan. En dat is dan toch wat, nou ja, dat is in de microfoons en dit is het plak en ja, dat leidt ze verst al hier. Maar dit is gewoon van, nou, er is ergens in tegen, oh, dit is een mooi plakje zo. Je ging even staan, wist wel. En ik hier de microfoons bij en zo'n lied, 2 sporen digitaal recordertje. Dus dat is al hartstikke makkelijk. Nou, dan is het even scan bij halve op papier en met het water, een mooi uitjoch. En ja, dat inspireert mij altijd wel. Dat vind ik heel mooi. En werd geen de zangjes oer? Ja, van alles en nog wat, hè. Hoe het mankelijke lippen van een bejaarde. Voor jou een 60? Bijna. Dat mag gewoon voor diezelfde wat uitdaging houden. En dat vind ik maar de muziek, kijk, je kent het toch net zonder en het komt toch nog steeds van alles. En ja, en dan moet het ook, ja, het moet gewoon aan weer, hè. En dat vind ik echt mooi, een uitdaging en dan word ik het dan weer saai en dan probeer ik uit te vinden wat ik nou zo, ja, min of meer betenkens is, maar die muziek, dat ben ik. Zo is dat gewoon, die zangjes, dat ben ik. Ik ben wel wat mankelijk, maar ik kan echt wel fleurig wezen. Ja, ik ben net ik zie er vooral naar het lippen net heel spikzwart of zo. Maar het is net, ben net al hier vrolijke zangjes. Schenk uit golven
als ik er gewoon voor zitten ga en als ik hier nou zit en ik zit hier nog een jaar of zo, dan borrelt er wel weer wat op. En dat is net omdat ik zo interessant ben of zo, wat ik interessant doorkomen wil, maar zo is het gewoon. Het is een soort veenbron of zo daaronder. Hè? En dat af en toe zitten de vlammen eruit. En dan betijdt het weer en zo. En dan is het weer een waakvlamke. En zo gaat het dan een beetje. Maar ik laat het gewoon nou wel komen. En meestal moeten maar doen wat ze maar doen willen. En dit is wat ik ben. Hè? En dit zit het dichtst bij me. En hier lijp in het. En ja, mijn zielezaligheid zit hierin. En ik vind het mooi dat ik het nou ik de moed heb, maar bij me, want ik heb het heel lang voortgestapt en dacht toch van, nou, dit is gewoon niks. En ach, Willem zit nog naar mijn les vallen, want dus mensen zei altijd, nou, de kist ik net zo vol, de kist van brood stront maken, zei mijn moeder dan. Dat is wel een hele uitdrukking. Maar nou is het echt de vraag. Nee, maar ik heb heel lang twijfeld over mezelf en of ik wel geschikt weer voor dit leven of zo, wist wel. Had ik het al wel goed doen zo en dat het al even op zijn poortjes terugkomen zo. En ik ging mijn kwaal net aanmaken en ik ging, dat is al net zo makkelijk geweest. Ik kwam uit een gewoon arbeidsgezin en ik was de eerste die het leren kon. Dus ik moest leren en hij skopte die er maar en die sleepte mij de heren de naar daar wist wel, dat moest leren, want ja, wij moeten alleen maar de hand verdienen en dat is leren, er zit een kop op en daar maak je dan echt je beroep van maken. Ik tel de grote boze bomen om me heen en vraag de maan, toe schijn heel hard en heel gemeen, zodat de nacht het opgeeft en verdwijnt en de kleine vogel met de zon verschijnt. Ik hier besloten om in die camper die opnames te maken. Ik denk van nou, dan mag ik kijk, als ik die omjouwing zo belangrijk vind, wat ik jong of speel, dan mag ik daar een verhaaltje om maken en een paar foto's bij maken en dat heb ik dus dien. En dacht ik van ja, en dan zet ik de teksten erin, want dan is het misschien echt wel leuk om iets associatiefs bij de teksten te maken, wat ik op dat moment viel of hoe ik dat min of meer bedoeld, net om die zangjes al hier te duiden, zeg maar, om u te lezen werd het nou hoe gaat, maar gewoon puur min of meer impulsief dat ik dat zie en dat ik fladderende gedachten hier die ik bij dat liedje jaren vind. Oranje weekend dienen meer dan 90 mensen auditie voor The Kate. Dat is een nieuwe dramaserie die de Omroep Friesland van december opnemen zal. Een van degenen die het uitmaakt waar het vol en waar het net in die serie mooi spelen zal, is Mirjam de Wit. Ze woont in Amsterdam, komt oorspronkelijk van de Jouwer en is regisseur. En ze had ik het idee voor The Kate aandroegen. Een talentvolle dame, Sjoen de prijzen die het zal wonen, het mooie films. Oké. En actie. Hey, wie is er al? Je mist me natuurlijk al. Ja, tuurlijk. Ik hoor niet als een teken al in goddelijke liggen. Hoe net kunnen worden? Een biertje? Komt zien je door een jaas? Ja. Wow, du had je het dan net slecht, hoor. Dat ken je. Dan had ik een kwartse keer niet een paar keer weer om me door. Ik kwam vroeger zelf wel op een basketbalveldje. Waar ik al grote mensen trof. En wat ik daar altijd zo leuk vond, was dat we eigenlijk mijn hele groep mensen winnen. En dat we echt door die plakjes, maar dat we een groep winnen. Want in het dagelijks leven we elkaar nooit zien kwamen of zo. Terwijl we het dan een hele leuke groep winnen. Nou, en ja, vanuit daar dacht ik eigenlijk altijd van, ik wil er ooit nog eens wat mee doen. Mij opgroeien in Friesland en mij zo'n plak waar als dan samenkomst. En dat is een keten uiteindelijk. Het is een keten, ja. Wij gingen in keten, maar als het reinde weer dat heel onhandig. En een hele soort Friese dorp en het wel. En het is ook een leuke plak. Dat, eigenlijk vanuit het begin stond ik daar vast dat het dan wel een keten wezen moest. Het verhaal gaat over Dieren, een jongen van Jochentje, die had eigenlijk de gangmaker is van de keten. En al heel gauw krijgt hij trouwens wat overmoedigheid, krijgt hij een ongeluk. En daardoor kan hij net meer, is hij eigenlijk helemaal verlamd en kan hij niet meer praten. Dat je het locked-in syndroom. En ja,
nou ja, dat zet natuurlijk zijn hele leven op kop. Maar net alleen zijn leven, maar ik had van het hele dorp en van zijn ouders en zijn vriendengroep. En nou ja, hij met wij waarom naar het dorp. En ja, dat zet natuurlijk alles op zijn kop. En dat klinkt heel zwier. Dat is het net, want we jaren ik dieren zien gedachten over alles en zo. En het wordt een redelijk luchtige serie. Dit is Mirjam de Wit uit de Jouwer. Ze is de regisseuse van deze aflevering. Al hier had ik mooi die in wij en nou dus weer. Ze wil graag naar de filmacademie en hoopt dat deze film daarbij helpen zal. Even denken, toen ik 15 weer, toen heb ik mijn eerste fictiefilm maken direct voor de omroep. Toen hier was een heel leuk programma, dat jette nou wij. En dan kregen jongeren die kregen een camera. En die mochten dan zoiets met een programma van 20 minuten meidje. En dan maken de omroep die maken daar nog een making-of van 10 minuten omheen. En daar heb ik mijn eerste fictiefilm gedraaid. Even in een looppadje, gaan we even oefenen. Oefenen? Ja, oefenen. Zeg jij maar hoe hard, ja? Ja, kom. Waar moet ik heen? We gaan rennen, zo. Rennen. Dat toen kleer wie met de HAVO. Toen, het eerste wat ik deed, wie opjaan voor de filmacademie. Toen wie ik alleen gezegd en toen voelde ze me jong. Dat ik weer de keihard oude wezen. En het hier de weer. En het hier de weer. Dus toen ben ik eerst maar communicatie gaan studeren. En dat wie dan mijn audiovisuele vormjouwing. Dat ik denk, ja, dat doe ik in elk geval iets met filmpjes meidje. En intussen bleef ik in mijn vrije tijd vooral filmen. En toen ik daar in mijn vierde jaar zit, toen werd ik aangenomen op een filmacademie. Dat toen ben ik even afgestudeerd en toen naar de filmacademie ging. En toen heb ik daar een jaar zitten, dus op de NFTA in Amsterdam. En daarna ben ik oerstap naar Sint-Lucas in Brussel. En daar heb ik de laatste 3 jaar in. Oké, en stopt. Nou, hartstikke mooi. Een leuke eerste keer. Dan geven we hem nou een keer aan. Ja, echt. Ja. Shit, nee, dat komt toch lekker. Doommeester spelen, dat is echt helemaal kleer maar de meest ziet en mijn man niet bijzonder. Ik zie het al best wel als een ambacht filmmeidje. En ze bestuurt de filmacademie in Nederland eigenlijk ik. En ik dacht, ja, misschien moet ik juist wel leren dat het een kunst is. Want dat zoek ik van mezelf nooit op, zie ik je, want daar weet ik gewoon helemaal niks van. En zo ben ik in Europa ziek gegaan. En toen kwam ik in Brussel uit en daar leren ze die eigenlijk, ja, dat filmmeidje cinema is mijn grote C. En dan is maar dat de ambacht, dat krijg je dan wel weer op een zet mij. Na de studie maakt ze de kwartebennenfilm Mina Moes. Tot nu toe eigenlijk meer terug toeval heb ik een soort films mee bijmaken. Wat ik dat heel leuk vind, hè? Want het leuke is, ik hou er heel erg van om in een film een soort van eigen wereldje te zetten en een soort van eigen sfeer. En dat is makkelijk als het een band als hoofdpersoon is. Dan kan je mooi door die eigen de verhaal patiënt. En dan kan de verhaal iets oors wezen dan de rauw realistische realiteit. Vrienden Wieke wie haar film Ballast op tv te zien in de serie One Night Stand dat nije makkers voor uitkiezen worden. Ik vond het wel een heel fijn idee om een keer een film met volwassenen te maken. Zoals net alleen nog maar binnenfilms maken en ik eens een oorverhaal vertellen kerst. En die kans kreeg ik gelukkig bij de One Night Stand, dus daar ben ik heel blij mee. Even kijken. Dit is de bank waar jij vannacht op geslapen hebt. Zo, slaapspullen, dekentje, kussen. En jij mag zo hier gaan zitten om de boel op te ruimen. En dan zou ik graag willen dat jij deze keet binnenkomt. Dat mag hier. Hier doen we de deur. Met een kratje bier. We hebben rond 490 meisjes, jongen. Dat weer heel pittig om in 2 dagen zoveel meisjes te zien spelen. Maar het klinkt heel zwier, maar omdat die meisjes alle keer het zo mooi dienen, krijgt heel veel energie mee. En ik heb van die meisjes die spelen en zei dat jou zo'n soort energie om daarna te zien. En als dan weer zo'n mooie scènes, dus het weer eigenlijk vol minder zwier dan dat ik dacht. En zitten ze erbij? We moeten er nog een keer goed naar zien. We hebben verschillende meisjes waarvan we dachten van yes, dit is wat. Het moeilijke is alleen dat een vriendengroep moet wezen en al die vrienden met ik weer familie hebben. En dat met alle weer in elkaar passen als in een ensemble.
Dat als we nou, ik neem maar wat, een geweldige dierenvoen hebben, dan moet hij dan wel bij de ouders passen, wat wij acteurs van het theater binnen. En ja, dat moet dan wel geloofwaardig in je familie wezen. Dat is dan een hele puzzel om dan dat nog een keer goed te krijgen. Maar we hebben wel al, ik heb een mooie talenten zien daar de dagen. We gaan alleen nog fris, ja, want bier dat hoor je net. We zijn een netjes kees. Toch nog eens een keer normaal, man. Waarom denk je dat ik net tussen liep? Van Simmer binnen opnames van de dramaserie De Gate. Verleden weekend tongen wie het Nationale Gedichtendag. Ik voor de Friese dichters weer een mooie gelegenheid om elkaar weer eens te treffen. En dat dienen ze in een café in Snits. Al lang geen klompen en hondjeklap meer in café Vellinga onder de Veemerkstraat in Snits. Maar de sfeer is er nog wel. Joen geen keerplje, maar dichters in de ziel. Dichtersjoen binnen Doe het zelf als Joen. Anne Veddema en Cornelis van der Wal binnen even eerder komen om de zaak kleer te maken. We binnen de cadeautjes aan het verpakken hè, voor de mooie dealers. Die het mooi dag van Joen. En wat zit erin? Er zit een cadeaubon in en een paar consumptiebon. Dus de consumptiebons. Hoe stiet mij de dichters in Friesland? Nou, er is wat probleem met het uitgaan van Bond als Simtsenburg. Dat is wel een beetje een probleem. Hoe komt dat? Ja, uitjouwers kennen er meer over het zingen. Dat is nooit dingen, maar het idealisme is echt voor het Simtsenburg. Maar waar lijkt hem dat aan? Ik weet het niet. Het is de bijen leren net meer op school dat ze hoe ze poëzie lezen moeten. Maar misschien ieder praat van oud sek, dat is best kennen. Het is kommer en kwel in dichtersloon. Maar dat weerhoudt ze er net van om één keer in de safletie bij elkaar te komen en de leefde van de poëzie te besjongen. Het literaire tijdschrift Ensaf houdt de kop ervoor. Misschien wil je hem beter weten in. En regelen dat jong en oud, beginnend en al heel lang ondergang, uit eigen werk voordragen koer. Kort en wied, van tijd geen weet, blied maar dijljocht dat een oor haven bracht. Goeiemorgen, almuize. Bloemen lekker lezen. Litte sliep, maar hing je. Ik zal net volle sissen. Koetse wijn op wijn uit Praag, maar al te graag. Mozart laak het. Zijn lights kleur het giel, blij redige morgen. Maak het kjel roegpoot moezevalk in biems kop. Glop. Hey, Constance, skeetje, droltje, poepie. Wist wie het waar wordt minder. Pluviers die jaren skuip het stuurt zijn trainen op u zo. Mozart laak het hemzelf slap. Glop. Sjoch de wolken, eeuwige wolken. Dreuwen maar, en dreuwen der liekwolken dreuwen. Verder zonder lijst van het wonder, maar wolken te wijzen. Dank u wel. Ik ben op schaafde knibbels, zocht verbinding met een gadelijke God. En kreeg als advies, ga maar weer omheen. De treppen worden heel dit kwatter. Hoe wichtig is een podium voor een dichter? Nou, ik denk dat het wel van belang is. Je kunt natuurlijk altijd op je zolderkamertje blijven zitten, maar niemand weet wat je doet. En je hebt toch een soort referentiekader nodig. Kun je toch weer even zien laten, dan sta je weer een beetje in de spotlights. En boven dat vind ik het ook heel mooi werk om te doen. Dus en ik ga dus een eigen boek. Nou ja, dan kun je dat makkelijker verkepen als wanneer het gewoon in een boekwinkel lijkt. Je doet het niet helemaal voor een ander, maar je doet het ook niet alleen voor jezelf. Met de lezer of de harker het begrijpen? Dat vind ik wel het mooiste altijd, ja. Dus net te abstract? Nou, kijk, zo abstract mogelijk dat het lezer het toch nog biedt. Het thema van de Nationale Gedichtendag viert het hier muziek.
Hein Jaap Hilarides, de pianist van de Hein Jaap Hilarides Band, is dichter en muzikus. Ken je douche op een gedicht? Ja, zeker. Ik denk dat het hoeft niet eens per se een heel swingend, dat is al een ritmegevoel eronder heeft. Dat is natuurlijk wel het mooiste. Er zijn ook gedichten die gewoon, en zeker tegenwoordig zijn er heel wat voordragers die al een geweldige swing in hun gedichten hebben. Dus dat kist er sowieso op swingen, maar natuurlijk ook kist ook scuffelen op, langzaam altijd gewoon een bepaalde gedragenheid heeft, een bepaald gevoel van ik wil erop bewegen. Dan is het overhoop dansen natuurlijk. Tweeslachtig. Ik sta tegen ruimte over. Zij reageren toch gewoon elke keer weer op woorden en op klanken. Hans natuurlijk vooral op klanken. Dat hoort ook, hij doet er iets met. En dan af en toe moet ik ook even op hem wachten. Nou, en Hendrik die zoekt natuurlijk in zijn ritme, zoekt die dingen, die geeft mij ook dingen aan of omgekeerd. En ja, dat blijft altijd fascinerend, omdat het op het moment gebeurt. En naar de melkstaal gaan. Op het eerste gezicht een wat trieste jong, amper publiek en alleen nog maar dichters in een cel. Zelf liet je de poëten haar er net om te bekrootjen. Een dichter wil een podium hebben en dat de cel dan vol of leeg is van minder belang. Doch jouwt Pieter Boersma ta dat wat meer publiek wel aardig wist hier. Nee, dat weer net een heel soort publiek. We hebben ons in de promoties, ik moet zeggen, het bekendmaatje, hebben wij ons eigenlijk meer op de dichters richten als op het publiek. Daar kan misschien nog wel eens wat ontdienen worden, maar uiteindelijk, ik ben helemaal tevreden. Dit weer de kaarten na weekend dan hebben we reportages over een dominee, een diep gelovigen en kunsters die elkaar treffen in een kunstwerk. We hebben topontwerpers in textielkunst in het Karmelklooster in Drachten en een nieuw theaterzelschap dat oortrapert met een stuk op pesten. Van nou bedankt voor het zien. On dan.